Weer een aflevering van In mijn eentje op pad en deze keer gewijd aan 5 jaar RTV Scheldemond. Want in januari 2016 ben ik gevraagd om langs te komen bij RTV Scheldemond in Oostburg in Time Out. En ik heb een afspraak gemaakt met Kees Hoek en Joël Duinkerke van RTV Scheldemond om mijn plannen in mijn eentje op pad 5 jaar geleden te presenteren. En het is gelukt. Want we zijn nu 5 jaar later, januari 2021, en weer een aflevering van In mijn eentje op pad met een terugblik tot 5 jaar terug, tot januari 2016. Gaat u mee? Op 14 juli 2016 vindt er een antennewisseling plaats in Oostburg op de Watertoren. Kijkt u mee? Ja, we zijn hier in de catacomben van de Watertoren in Oostburg. De bedoeling is dat we straks helemaal op het topje, dus het is zo ver mogelijk weg hierboven, de antenne van onze radiofrequentie 107.5 gaan vervangen. Die heeft daar nu vanaf 2009 gestaan en is aan corrosie onderhevig. Dat betekent dat de opbrengst minder wordt. Met behulp van het Rope Rescue Team wordt straks het topje beklommen. Het Rescue Team heeft bepaald dat het op het ogenblik echt veel te hard waait boven. We zitten hier uit de wind en toch waait het nog. Niet verantwoord om nu de mast naar beneden te doen. Dus we bergen de spullen op en op het moment dat het wel te doen is gaan we weer naar boven. De eerste aflevering van In mijn eentje op pad betrof de paalhoofden in West-Vlaanderen. En dat was, even in mijn agenda kijken, de eerste uitzending was 12 oktober 2016. Met Reno Maanhout als cameraman. Welkom bij RTV Scheldemond, aflevering 1 van het programma In mijn eentje op pad. Gaat u mee? De golven zijn krachtig, die proberen de duinen aan te tasten, het zand weg te nemen. Maar gelukkig heeft het waterschap Scheldestromen hier palen gezet, zodanig dat de golven breken en het zand hier tussen de palen niet weggenomen wordt. Maar RTV Scheldemond stond niet stil, want op 13 juni 2017 was de eerste aflevering van Scheldemondig met Petra Seles in het mooie studio gebouwd in Oostburg in Time Out. Welkom bij RTV Scheldemond. Mijn naam is Jan Rubbens en ik ben een presentator van een nieuw programma in de nieuwe studio in Oostburg. En het programma heeft de naam Scheldemondig. En dat betekent mondig dat we mensen met passie uitnodigen en denkers en doeners. En ik heb hier een speciale gast, Petra Seles. Petra, van harte welkom. Dankjewel Jan. En toen heb ik gezegd, ja, nou ga ik mijn droom achterna. Kijk, dat is het. Nou ga ik het doen. Dus eigenlijk is de boodschap eigenlijk ook van Scheldemondig dat je eigenlijk een droom moet hebben en die moet je gewoon najagen. En Scheldemond, RTV Scheldemond, had ook een droom om met de studio aan de gang te gaan met een hoop vrijwilligers. En we zitten nou hier bij elkaar. Dat is ook gelukt. En dat is ook gelukt. Ja. Ik weet nog goed, de kerstspecial vanuit onze studio Time Out in Oostburg op 17 december 2017. Ja, jij kwam ook nog een paar keer tezamen met iemand anders, hè? Ja, dat was geweldig. Echt ook waar? weer op dezelfde locatie.
Zullen we dan snel gaan kijken? Nou, Ja, ik ben benieuwd. Ik ben Heel benieuwd met wie interessant. jij tezamen komt. Ja. Namens de medewerkers en het bestuur van RTV Geldermond wens ik u geweldige feestdagen en een prachtig 2018. Volgend jaar hopen wij nog verrassender te zijn, nog meer kwaliteit te leveren en nog meer vrijwilligers te ontmoeten die ons komen helpen. Kees Hoek, de voorzitter van RTV Geldermond, was dat. Prachtig verhaal. Ik ruik iets. Wat? Ja, Ik ruik iets. Vertel. nou, Wat ruik jij? iets lekkers. Nee, ik ook. En wie komt daar nou binnen? Hey. Doe maar snel weg. Snel weg. Nou, Alsjeblieft. dankjewel. Nee, kom maar eens terug jij. En wat zeggen we dan? Komt allen tezamen. Het ziet er leuk uit, Jan leuk uit, en hè? Angela. We zijn niet alleen. Nee. We hebben nog wat mensen. Misschien is het wel leuk om even te vertellen wie is. Jan, wie staat er? Nou, dat is de Naast- voorzitter, hè? Die heb ik net. Dag, voorzitter. Ja, gelukkig. Meneer Kees Hoek. Nou Zullen wij ja, dan een applausje doen voor wat wij zitten in beeld? Maar dat die. ja, ik denk het wel. Even applaus voor iedereen. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. En allemaal een vrolijk kerstfeest. Ja, fijne feestdagen. Ik kijk even in mijn agenda van 2018. Op 29 december is er een interview met 2 mensen van RTV Geldermond. Kijkt u mee? Welkom bij Geldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor de omroep van West-Sint-Vlaanderen. En daarom zijn aangeschoven 2 personen. Kees Hoek, voorzitter van RTV Geldermond. Welkom. Dank je. André Brakman, een van de bijna oprichters van de omroep. Want de omroep bestaat 25 jaar. Nou, wat zijn de vooruitzichten zo voor RTV Geldermond? Ja, nou wat wij hopen is... Een droom. Vertel je droom. De droom, nee, ik hou niet van dromen. Het moet dromen die werkelijkheid gaat worden. Hè? Oké, ja, zo, ja. Dus een beetje vooral haalbaar. nog veel meer vrijwilligers hebben we nodig. Vooral bij radio, zowel bij radio als voor de tv. En hoe is dan het idee ontstaan om hier een studio te maken? Nou, als je tv wil maken... Dan moet je een studio hebben. Ja, en als je dan toch die mooie ruimte hebt, ja, dan maar een beetje vertimmeren, aanpassen. En is allemaal door vrijwilligers is dit gebeurd. Ja, En, ja. nou, ziet er goed uit, hè? Prima. En zulke mensen kunnen we dus gebruiken, maar ook mensen die graag de camera of de microfoon of allebei. Dan kom ik op het volgende punt. Samenwerking Ja. met Radio Terneuzen, Omroep Hulst, Ja. Omroep Zeeland. Ja, dat zijn allemaal opties die voortdurend in beeld zijn en soms wat heftiger dan andere keren. Er zijn ook al meerdere pogingen ondernomen om concreet dingen samen te doen. Dat is een keer gelukt bij 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Dat is nu alweer een aantal jaren geleden. Dat was in 2014. En toen hebben we echt met z'n drieën, althans het is 3 Zeeuws-Vlaamse lokale omroepen, hebben toen samengewerkt. Ja, zo in Bern of Zoom hebben ze een aantal omroepen samengevoegd. En die hebben een hele mooie studio. Ik ben er geweest. Maar misschien, wie weet. Bijna zo mooi als deze. Hé Jan? Iets groter. Oké. Kees en André, zullen we het daarbij laten? Is goed, Jan. Ja, maar goed, hè. Nou, en eind 2020 een interview met onze jonge telg Wim, onze presentator vanuit het Ledeltheater in Oostburg. Daar zijn we 4 op. Dankjewel, Ledeltheater. Welkom bij Geldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor presenteren en allerlei andere hobby's. Met wie heb ik het genoegen? Wim Kools. Wim, hoe ben je zo aan presenteren begonnen? Dat kwam eigenlijk door Joost. Want Joost die was hier al medewerker van RTV Geldermond. die filmde hier al en daardoor ben ik er ook komen filmen. En ben je ook bevangen door dat virus natuurlijk. Hè, door dat virus van... Ja, dat zeker. Maar hoe kom je nou als 12-jarige, want dat heb ik snel uitgerekend natuurlijk, al zo snel dat je al zoveel filmpjes gemaakt hebt? Vertel. Aan bij hen was het gewoon de hele tijd uitleggen over de camera en montage. Maar om het uur, daar wist ik niet echt iets te doen.
En toevallig was mijn vader tarwe aan het dorsen. Oh ja? Dus daar ben ik toen gaan filmen. Je hebt mij toevertrouwd dat je ook wil gaan interviewen. Ja. Ja, vertel. Ik wil graag ook studioopnames gaan opnemen. Ah, dus binnenkort kunnen ze jou niet Jan Rubbers als presentator zien, maar Wim Kors. Ja. En heb je al een onderwerp gekozen? Ja, de reddingsbrigade van West-Vlaanderen. Oh, daar heb ik ook al een heel mooi filmpje van gezien, hè? Ja. En hoe vaak is dat bekeken? Hou je dat een beetje bij? Niet echt eigenlijk. Nee, maar wel af en toe worden er toch wel duizenden keren bekeken, dacht ik, hè? Af en toe wel, ja. Ja. Beste kijkers en medewerkers van RTV Scheldemond, dankjewel voor het trouwe kijken en de medewerkers natuurlijk voor de fijne samenwerking van de afgelopen 5 jaar. Tot ziens! Laten we dansen, liefste, dansen aan de zee. Laten we dansen, liefste, dansen aan de zee. Een afscheidswals aan de waterlijn, dansen aan de zee. 1 voor je tranen en 2 voor de mijne. Dit was aflevering 1 van RTV Scheldemond. Tot de volgende keer.